Dat heb je met die Friesen, hè? Die praten altijd wat anders. Wat is 34 plus 24? Nee, ik kom er niet uit. Ik heb echt geen idee. Ik heb geen flauw idee. Weet je welke taal ik spreek? Ook dat niet. Wist je welke taal dit is? Wat zegt u? Wist je welke taal dit is? Nee. Doe eens een gokje. Ja, Russisch. Dit is Fries. Oh, echt? Ja. Oh, dat wist ik niet. Dit is Fries. Dat is Fries? Ja. Oh, ja, dat heb je met die Friesen, hè? Die praten altijd wat anders. Dit is Fries. Oh, nee, is Fries. Oh, nou, daar ben ik maar 1 keer geweest en daar heb ik het niet gehoord. Ik vroeg je wat 74 plus 35 was. Oh, even heel snel rekenen. 74 plus 35? Ja. 109.